Ja, omdat ik hem vergeet. Oh. Ja, ik vergeet hem altijd. Ik heb altijd hetzelfde wachtwoord, maar ik vergeet ze ook altijd. Dus Verloren Stodien, wachten we het wel eens? ja, heel vaak. Eigenlijk niet. Nee, Nee? nee, mij ook niet. Voor de belangrijkste dingen om de 3 maanden of zo. Ik wel. Jij Er wel? zit er een extra uitopteken achter. Ja, voor school moet dat inderdaad gewoon elke maand. Makkelijk, altijd hetzelfde eigenlijk. Het is vandaag Change Your Password Day. Ga ik het straks nog een keer doen. Ja, wat moeten ze me meegeven? Het staat niet zo interessant, zo moet ik zeggen. Wat is jullie wachtwoord? Ja, dat ga je natuurlijk niet zeggen, hè? Ja. Ja, het is wel geheim, ja. Het is wel geheim. Ja, ik verzin gewoon niet. Geen idee. Doe iets wat je onthoudt. Iets wat je onthoudt. Ja. Ja, tegenwoordig heb je ook dat automatisch onthouden, dus dat is gewoon. Nee, ik heb ook dezelfde als mijn ouders, dus een paar namen en wat dingen erachter. Ik heb een zin wat alleen ik dan ken. Verschillende zinnen en dan kort ik ze af. Oké. En dan gooi ik er tekens bij. Ja, en dan heb ik ze zeg maar op een pdfje en daarvoor heb je ook nog een wachtwoord nodig. En wat is die zin? Ja, ga ik niet zeggen natuurlijk. Maar als ik die vergeet, dan weet ik helemaal niks meer.